Het palmoutwrak en de collectie die eruit komt is eigenlijk een van de absolute hoogstandjes van zeg maar ons cultureel erfgoed uit de 17e eeuw. Het staat zij aan zij met de schilderijen van Rembrandt, met de grachtengordel van Amsterdam, met alle verhalen over de Hollandse zeevaarders, Michiel de Ruiter enzovoorts. Het is eigenlijk de archeologische component van het totale verhaal over Holland in de 17e eeuw. We hebben hier te maken met een scheepswrak dat op de bodem van de Waddenzee is aangetroffen. Het ligt een paar kilometer voor de kust van Oudeschip. En het was waarschijnlijk een schip dat ergens in het midden van de 17e eeuw, jaren 50, jaren 60 van die eeuw, is gezonken. In de buurt van de Grote Mast zijn een paar hele grote kisten gevonden. Met wel een ongehoorde, bijzondere, kostbare en kwetsbare lading van allerlei persoonlijke goederen. Nou, en bij mijn weten is er eerder in Nederland niet zo'n grote collectie aan textiel gevonden die heel nadrukkelijk aan personen gekoppeld kunnen worden. Een van de textiele objecten die natuurlijk het meest in het nieuws is geweest, dat is de jurk. Maar daarnaast is er nog een tweede jurk gevonden. En dat is een nog veel bijzondere jurk. Zijn er fragmenten gevonden van het Persisch tapijt. Wat wel zeer erg gedegradeerd is, maar wat nog steeds wel herkenbaar was. Iets wat op een kaftan lijkt. Er is heel veel zilverwerk gevonden, of verguld zilverwerk is er ook gevonden. Daarnaast zijn er boekbanden gevonden die heel interessant zijn. Er zijn alle andere objecten gevonden en elk object heeft zijn eigen verhaal. Dit geeft echt een speciaal inkijkje in het privéleven misschien wel van een persoon in de 17e eeuw. Van de meeste wrakken die in de Waddenzee zijn aangetroffen is het heel moeilijk om een bestemming en thuishaven te benoemen. Want schepen voeren niet alleen van A naar B, maar ze voeren ook door naar C en D en misschien weer terug naar A. Dit was echt een groot schip. Uit archeologisch onderzoek blijkt dat het 35, 40 meter lang zou zijn. Echt een van de grotere schepen die op de Reede van Texel zouden zijn in die tijd. Het is een vrachtschip, maar een vrachtschip dat zo uitgerust is dat hij zwaar bewapend kan zijn. Dat er 10, 20, 30 kanonnen aan boord zouden kunnen zitten. En dat zijn er veel voor een koopvaardijschip. Waarom heeft zo'n koopvaardijschip in vredesnaam zoveel kanonnen nodig? En we zien heel veel attributen van de bewapening. Niet alleen van die kanonnen, maar ook van musketiers, van soldaten die aan boord van het schip zouden hebben gezeten. Nou, waar heb je dat nodig in de Europese vrachtvaart? Bijvoorbeeld op de vaart over de straat van Gibraltar, de straatvaart, waar men altijd rekening moest houden met piraterij. En dat past heel goed in het beeld dat we in de rest van de collectie zien. Handelswaren, de Middellandse Zee, zwaardere bewapening, luxe spullen. Dit wijst ons er allemaal op dat we waarschijnlijk te maken hebben met een Pinas straatvaarder die mogelijk onderweg was naar Amsterdam, naar de thuishaven, met een ruim vol mediterrane goederen. Maar toch ergens zijn er weer een paar kisten aan boord gekomen met jurken erin. Hoe ligt het wrak er nu bij? De sportduikers hebben er een aantal jaren opgedoken. De beroepsarcheologen van de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed hebben er een aantal seizoenen opgedoken en een waardestellend onderzoek gedaan. We hebben geconstateerd dat daar in de ondergrond een flink deel van de oorspronkelijke scheepsconstructie nog aanwezig moet zijn. In ieder geval ongeveer tot aan het niveau van het eerste dek. Het schip is deels nog intact en deels is een boord uitgeklapt. Dus losgebroken en gebroken naar buiten, dat de dekconstructies omhoog staan. Maar daar zit nog wel redelijk wat constructie. Maar dat ligt allemaal in het zand. En het heeft eeuwenlang in het zand gelegen en daarom is het zo goed bewaard gebleven. Maar een probleem in dit gebied, het Burgzand, is dat er ontzanding plaatsvindt. Al sinds de dichting van de afsluitdijk 1932 is de bodem systematisch aan het verdiepen. En dat hebben we op heel veel wrakken gezien in deze regio. En we hebben ook wrakken in 10 jaar volledig zien vrijspoelen en volledig zien verdwijnen. En dat is onze grote zorg. Dus wat we hebben gedaan na het waardestellend onderzoek is dat we er ook een voorlopige bescherming overheen hebben met stijgergaas. Een methode die we in een Burgzandproject eerder hebben ontwikkeld. Die heel goedkoop is, heel makkelijk aan te brengen en heel goed werkt. En de gedachte is dat je het ook relatief makkelijker weer af kan halen als je in de toekomst onderzoek wil doen. Maar nu ligt er een laag gaas over het ruim van het schip, zodat dat niet verder leeg kan spoelen. En dat wat er nu aan lading nog in ligt, onaangetast blijft, nog vele decennia liefst. Maar het palmoutwrak staat niet op zichzelf. Er zijn hier voor de kust van Texel
honderden schepen gezonken en daarvan zijn er al tientallen ontdekt en de meeste zijn inmiddels ook weer verdwenen. De Waddenzee is een ontzettend dynamisch gebied. Het tij stroomt hier in en uit. Er leven allemaal organismen in het water die allemaal hout en andere onderdelen opeten. Als je niks doet om voor zo'n wrak te zorgen, is het binnen enkele jaren voor altijd verdwenen. Ik hoop dat dit wrak ons wakker schudt en dat we met z'n allen begrijpen dat dit erfgoed beschermd moet worden. Laten we met z'n allen als overheid en als maatschappij dit omarmen en er goed voor zorgen. Dan gaan we echt ontzettend veel leren over ons eigen verleden en ook over onszelf in het heden.